Medische disclaimer. De inhoud van deze video is niet bedoeld als vervanging voor professionele medische diagnose of behandeling. Vraag altijd advies aan uw arts of een andere gekwalificeerde zorgverlener als u vragen heeft over een medische aandoening en zorg altijd voor de juiste behandeling voor ernstige medische aandoeningen. Wettelijke disclaimer. Gebruik alleen wettelijke maatregelen om het virus te bestrijden en werk samen met overheidsfunctionarissen, eerste hulpverleners en gezondheidswerkers om het coronavirus te vernietigen en met gepaste spoed een perfecte samenleving te creëren. Gebruik uw gezonde boerenverstand, logica en help uw medemensen indien nodig, ook om het risico op verplichte vaccinatie te verlagen en de pandemie zo snel mogelijk te beëindigen. Het doel van mijn video's is niet om mensen te lasteren of te triggeren, maar om het tegenovergestelde te doen, het blootleggen wanneer mensen ten onrechte worden beschuldigd en universele vrede, wereldvrede of gewoon vrede op aarde creëren. Mensen zijn onschuldig totdat ze schuldig zijn bevonden in de rechtbank. Iemand die van bewijs weet, moet getuigen. Niemand mag zonder een eerlijk proces worden veroordeeld. Gegoed superieur wezens, gegoed superieur organismen. Wij zijn allemaal het menselijk ras, onze gemeenschappelijke vijand is de dood. Welkom op Perfect Society, ik ben Ulrich Hofman. En dit is de uitzending van Haga en van Dissel over onbetrouwbaarheid, Rapid Antigen sneltest, update 15 april 2021. Laten we beginnen bij een artikel. Ik laat eerst wat artikeltjes zien en dan de video van 15 april, de coronavirus update van Haga en van Dissel. En ik begin hierbij. De browser moet ik eerst nog aanzetten, kennelijk. Oké. Dan gebruik ik even die andere, sorry. Voor het wachten. Zo. Het ziet er even wat netter uit. FDA.gov Food and Drug Administration. Linkerboven, hoe kunt u dat zien? Potential for false positive results with antigen tests for rapid detection of SARS-CoV-2. Letter to clinical laboratory staff and healthcare providers. Dus hier kunnen we lezen in dit gedeelte. En ik doe dat even in het Engels, waar het om gaat. Het gaat met name om dit gedeelte hier. Van haar gaat het hier over. At 0.1% prevalentie, dus dat gaat om hoeveel het virus onder bevolking aanwezig is, neem ik aan. Maar dat weet je dus juist niet. Dus dat kan ergens van 0 tot 100% lopen in theorie. Anyway, at 0.1% prevalence, de PPV, Positive Predictive Value, niet PVV, maar PPV, Positive Predictive Value, would only be 4%, meaning that 96 out of 100 positive results would be false positives. Dus 96% van de resultaten zouden vals positief zijn, volgens dit FDA-document. Als er maar 0,1% van de bevolking coronavirus zou hebben. Als een ander voorbeeld, for example, test with 98% specificity would have a PPV of just over 80% in a population with 10% prevalence. Meaning 20 out of 100 positive results would be false positives. Dus dat is nog steeds 20% vals positief als 10% van de mensen coronavirus heeft, als ik het goed begrijp. Ik heb ook nog wat andere interessante artikeltjes om even snel naar te kijken voordat we de video bekijken. Bacterial pneumonia caused most deaths. Bacterial pneumonia caused most deaths in 1918 influenza pandemic. The predominant, Dr. Taubenberger,
adds the predominant disease at the time of death appeared to have been bacterial pneumonia. So that may at least be a contributing factor, and we can see all these pictures of people wearing masks in 1918. Next, we have the Zika outbreak. This previous is on nih.gov, National Institutes of Health. And this one is on theantimedia.org. Zika outbreak epicenter in same area where GM gene drive mosquitoes were released in 2015. And that's interesting because Bill Gates. Dat is interessant, want Bill Gates die heeft die massa-extinctietechnologie, de gene drive en CRISPR-Cas9 technologie in zijn vaccins verwerkt. En 170 globale groepen willen een moratorium op die gene drive technologie die in die vaccins van Bill Gates zal zitten. En hij zegt dus dat die vaccins naar 7 miljard mensen moeten gaan. En het interessante is dus dat precies waar ze die mugjes hebben losgelaten in Juazeiro, Brazil, kunnen we zien dat de Zika microcephaly gevallen plaatsvinden. Dus gekrompen hoofdjes en zo. Allemaal behoorlijk eng. En het volgende artikel revealed. Soros invested heavily in Chinese biotech research company with facility in Wuhan that researches respiratory models and infectious disease. En dat blijkt dus uit een document van de Securities and Exchange Commission. Dit is op thegatewaypundit.com. Ik zal de links toevoegen aan de beschrijving van de video. Volgende artikel. After 440,000 Americans are dead, Facebook and American Journal of Medicine admit their stand on hydroxychloroquine was wrong. These people should be prosecuted. Ook op thegatewaypundit.com. En volgende. Dr. Fauci backed controversial Wuhan lab with US dollars for risky gain-of-function coronavirus research op newsweek.com. En de Vaccine Adverse Event Reporting System, VAERS results, laat zien dat pain in extremity nu naar de 9e plaats is verschoven in de top 10 adverse events van het coronavirusvaccin. Dus nu is pain, het was eerst nummer 8, dus het is 2, 4, 6, 8. En nu is het nummer 9, pain in extremity, 6289 gevallen. En tot nu toe volgens CDC's VAERS 2071 doden geregistreerd als bijwerking of adverse event voor de COVID-19 vaccins. Oké, nou kunnen we snel naar de video, eindelijk. Even kijken hoe we dat doen. Ik had hem hierin gezet, oké. Dus dit is de video van 15 april, de coronavirus update. Mensen kunnen dit vinden op tweedekamer.nl. Ergens aan het einde van de update kunt u dit gesprek dus van Dissel en van Haga vinden. Dan gaan we naar de heer Van Haga van Forum voor Democratie. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, dit kabinet zet vol in op de testsamenleving, hè, zowel voor kinderen die naar school gaan als voor het bedrijfsleven.
En naast de enorme kosten die het met zich meebrengt, er is nu zelfs 925 miljoen overgemaakt naar een of andere stichting, kun je ook afvragen of de privacyrisico's in het geding zijn en waarom je überhaupt gezonde mensen moet laten bewijzen dat ze niet ziek zijn. Nou, mijn vraag gaat over die sneltest en die zelftests, want die blijken nog onnauwkeuriger te zijn dan de PCR-test, waarover we al eerder de degens hebben gekruist, met een nog slechtere specificiteit en een nog slechtere sensitiviteit, zeker als het gaat om testen van mensen zonder symptomen. Nou, en dan heb ik een stuk gelezen van de American Food and Drug Administration en Center of Disease Control, en die stellen dat bijvoorbeeld een test met een specificiteit van 98%, met een prevalentie van 0,1%, dat dan slechts 4% van de positieve uitslagen correct blijken te zijn. En ook Mark Bonte en Carla Peters hebben hier al stukken over geschreven, die maken zich grote zorgen. Dus kunt u aangeven of u deze negatieve effecten ook ziet en of die voorgestelde testsamenleving dan niet gewoon helemaal op losse schroeven komt te staan hierdoor? Want ja, ik vraag me dan af of de nadelen, zeker voor kinderen, wel opwegen tegen de voordelen. Meneer Van Dissel. Aan de heer Van Dissel. En misschien een toevoeging, ja, ook voor ondernemers natuurlijk. Hè, want de kostenverhoging is natuurlijk enorm. Dus het werkt de hele samenleving door. En als het zo onnauwkeurig is, ja, moet je daar dan wel aan beginnen. Ja, dus u verwijst naar een heleboel zaken wat betreft testen. En even in zijn algemeenheid, de positief en negatief voorspellende waarde van een test, want daar gaat het in wezen om. Hè. Wat heb ik eraan in deze situatie? Die is dus altijd contextafhankelijk. En de context is, dat noemt u ook, Hij splitst het op in positief en negatief voorspellende waarden, terwijl het gewoon gaat om de onbetrouwbaarheid van deze test. achtergrond hoeveel gevallen van COVID spelen in het domein waar je de test doet. Dat is als het ware de voorafkant. Ja, kijk, ik kan u daar alleen maar gelijk in geven dat dat allemaal belangrijke onderdelen zijn van de afweging of je zelftesten in verschillende situaties wel of niet moet uitvoeren. En zo adviseert het OMT ook. Als de voorafkans, even heel in het algemeen, als de voorafkans op een positieve test heel klein zou zijn, dan betekent het dat de testkarakteristieken van een sneltest, specificiteit dan met name, wordt natuurlijk heel erg belangrijk. En als die afwijkt van 100%, en dat doen ze natuurlijk allemaal, maar dat zou meer zijn dan andere testen, dan ga je dus fout positieve eventueel oppakken. Nou is het gelukkig zo dat de meeste sneltesten eigenlijk een hele redelijke specificiteit kennen, maar dat vooral de gevoeligheid een rol speelt. Met andere woorden, als die positief is, dan kan je er eigenlijk vanuit gaan dat die gewoon positief is. Dat geldt ook voor de sneltesten die tegenwoordig bijvoorbeeld bij de apotheken verkrijgbaar zijn, maar omgekeerd, en dat is natuurlijk wel een probleem, als Waar baseert hij dat op, die claim? Als die test positief is, kan je ervan uitgaan dat hij positief is, terwijl ze schrijven dat 96 van de 100 positieve resultaten valse positieve zijn. Waar haalt hij dat vandaan dan? Het is de FDA die dat claimt. Als die negatief test, dan wil dat niet. Dan is de kans dat het toch nog speelt, is natuurlijk altijd wel aanwezig. En dat maakt dat als iemand van een sneltest gebruik zou maken, bijvoorbeeld met het idee, ik kan daarna een party houden en dan met name ook de 1,5 meter loslaten, ja, dan zou je inderdaad in de problemen komen, want dan zou daar een positief. Mensen van 85, die bouwen niet zo snel een feestje. Meestal zijn dat jongeren. Iemand zich in zo'n gezelschap kunnen bevinden, als je dan niet meer de basisregels aanhoudt, dan betekent dat ook dat de R-waarde daar niet onder de 1 is, maar weer naar 2,5, 3 gaat, zoals het in het begin was. En dan zou je dus weer verspreiding kunnen krijgen. Vandaar dat wij vanuit het OMT adviseren, bedenk waar je de sneltesten inzet. Kijk goed naar die context. Wat is de voorafkans? Maar omgekeerd kunnen
sneltesten, mits je ze gebruikt en maar met een korte geldigheidsduur gebruikt. Hè. Dus niet zegt het is voor 3 dagen goed, maar het is bijvoorbeeld voor 1 event goed. Bijvoorbeeld zoals in de field labs wordt gebruikt. Dan krijg je natuurlijk toch dat je een deel van de risico's weer vermindert, omdat je er altijd een aantal positieven uithaalt. Ja, het blijft een complexe berekening. Dat is eigenlijk, en die moet gemaakt worden. En vandaar dat wij voor al deze testen ook in een aparte tabel die context schetsen die zo belangrijk is. Ja. Dank u wel, meneer Van Hagen. Ja, dank u wel. Nog een korte vraag. Ja, ik heb ook een studie. Tja, hij reageert er helemaal niet op. Hij zegt niet, is dat niet krankzinnig om te denken dat je ervan uit kan gaan dat het een positief resultaat is? Ja, dat is wel positief. Dus dat is heel vreemd, op z'n zachtst gezegd. Maar goed, daarover kunt u meer lezen of horen in mijn uitzending over de gecontroleerde oppositie. FVD is ook gecontroleerde oppositie. En dat is gebaseerd op de financiers van de FVD. Maar goed, dat is allemaal in die uitzending. En toch heb ik Biotech gestemd. Omdat ik het onverantwoord zou vinden om niet te gaan stemmen. Als dat de enige partij is die tegen het opheffen, tegen de dodelijke coronavirusmaatregelen is. Voor het opheffen van de dodelijke coronavirusmaatregelen. Dus de Nobelprijswinnaar en anderen hebben duidelijk gemaakt, ook UNICEF, dat de maatregelen vele malen meer mensen doden dan het virus zelf. Maar toch gaan ze ermee door. En dat is één van de feiten waaruit blijkt dat het hier om een ontvolkingsbeleid gaat. Dus de Nobelprijswinnaar Michael Levitt, minister Gerd Müller, die hebben duidelijk gemaakt dat de maatregelen meer mensen zullen doden dan het virus. Maar ook de studie, Revolver.News-studie die ik heb behandeld, laat zien dat maatregelen 10 keer meer mensen zullen doden dan het virus. LouRockwell.com heeft een artikel waarin uitgelegd wordt hoe de maatregelen 29 keer meer mensen zullen doden dan het virus. En als Dr. Sherry Tenpenny, Dr. Vernon Coleman en Dr. Van den Bosch, die heeft gewerkt voor Gavi en de Bill en Melinda Gates Foundation. Als die gelijk hebben, dan zullen er ongeveer 1 miljard vaccindoden zijn binnen 4 tot 14 maanden. En dat zullen ze natuurlijk COVID-19 doden gaan noemen. En gaan claimen dat het door een gemuteerde versie van het virus komt. Alle versprekingen worden gemaakt met de AI. Dat is om mensen te tyranniseren en te doen alsof ze een psychisch probleem hebben. In plaats van de mensen die beweren dat we 7 miljard mensen moeten doodmaken om duurzaamheid te bereiken. Dus duurzaamheid is genocide. Van de Tel Aviv Universiteit gelezen en die heeft vastgesteld dat voor de Zuid-Afrikaanse variant, dus B1351 van het coronavirus, gevaccineerde mensen 8 keer. En al de politici die tegen de motie van Haga Baudet hebben gestemd om de dodelijke coronavirusmaatregelen te beëindigen, zijn hoe dat vrijheidsbeperkende coronamaatregelen, die zijn medeplichtig aan massamoord. Claim ik. Meer getroffen worden dan ongevaccineerde mensen. Nou. En veel van die zogenaamde politici, zo niet allemaal, zijn vrijmetselaars, mensen die meedoen aan het ontvolken onder het mom van mensenlevens redden. Klopt dit? Want ik begrijp dit überhaupt vraag. Ja, ik heb ook een studie van de Tel Aviv Universiteit gelezen en die heeft vastgesteld dat voor de Zuid-Afrikaanse variant, dus B1351 van het coronavirus, gevaccineerde mensen 8 keer meer getroffen worden dan ongevaccineerde mensen. Nou, klopt dit? Want ik begrijp dit überhaupt niet. En is het iets waar we ons zorgen over moeten maken? En is het te verwachten dat we op korte termijn nog meer van die mutaties krijgen die de bescherming van het vaccin doorbreken?
Meneer Van Dissel. Ja, vooral Van den Bos heeft gewaarschuwd over die dingen. En hij vindt dat vaccinaties onmiddellijk moeten worden stopgezet. Reasons why COVID-19 vaccination must be halted immediately: antibody-dependent enhancement after viral mutation. Dus het virus gaat eerst muteren voordat die antistoffenafhankelijke versterking optreedt. En dat is ook zo bijvoorbeeld met HIV en het SARS-CoV-1-vaccin, de reden waarom ze geen SARS-CoV-1-vaccin hebben kunnen creëren, volgens bronnen online, doktoren die gewaarschuwd hebben. Experts die connecties hebben met Gavi en Bill en Melinda Gates dus, zoals Dr. Van den Bosch. Reasons why COVID-19 vaccination must be halted immediately, doe dat in het Engels. Innate immunity will be gone. 3. Driving viral immune escape, preventing natural herd immunity. Long-term effects have never been tested. The antibody kills the type 2 macrophages, and the risk that people die from the vaccine is a lot higher than the risk of dying from COVID-19, which is a mild virus with a high recovery rate and a low mortality rate. Dus in werkelijkheid wilden ze ook doen in de Kamer alsof we het niet mogen vergelijken met het griepvirus, alsof griep minder dodelijk zou zijn, terwijl volgens hunzelf de griep in 1918 50 miljoen mensen heeft gedood en we zitten nu op ongeveer 3 miljoen doden wereldwijd door het coronavirus. En dat zijn de officiële aantallen van het CDC en de WHO. En verder zien we dus op Index Mundi, heb ik laten zien dat volgens het CIA World Factbook in 2020 een sterfte was van 7,7 mensen per 1000. Het sterftecijfer. En dat is lager dan in voorgaande jaar. Dus er zijn 20 doktoren die daarom beweren dat er geen medische pandemie is. Een epidemie in sommige landen, maar wereldwijd is er geen extra aantal doden te constateren als gevolg van de pandemie. Ik kan dat ook even laten zien, die Index Mundi website. Maar dat heb ik al in vorige uitzendingen laten zien. Dus ik doe dat nu even niet, maar het is makkelijk te vinden. En in 2000 gingen er dus, het jaar 2000, gingen er meer mensen dood dan in 2020. En coronavirus is volgens, wanneer is het eigenlijk begonnen? In 2019, 2020. Mensen kunnen het zelf googlen, DuckDuckGo. Dus in het jaar 2000 was het sterftecijfer 9 per 1000 mensen en in 2020 7,7 volgens CIA World Factbook. Dus je moet kijken naar het globale cijfer. En wat ze dan steeds gaan doen is kijken naar Amerika en landen waar meer coronavirus geconstateerd is volgens hun officiële aantallen. En in Amerika hebben ze ongeveer 1500 keer meer gevallen dan in China per miljoen bevolking. Dat kunt u bekijken op worldometers.info. Maar dit soort informatie wordt niet belicht door de mainstream media. Dus dat moeten we zelf uitrekenen om dat aan te tonen. Ja, u noemt even zo heel kort een studie. En als ik het begrijp is de suggestie, althans die neemt u over, dat als iemand gevaccineerd is, zou die vaker de Zuid-Afrika-variant krijgen. Nou, het gaat eigenlijk om vaccinatie doorbraken. En dus dat gevaccineerde mensen dus blijkbaar meer kans hebben om dan een nieuwe variant over zich heen te krijgen, of getroffen daardoor te worden. Ja.
Nee, dan begrijp ik uw vraag denk ik goed. Kijk, in zijn algemeenheid is het natuurlijk zo dat vaccinatie, dat zal ook de heer Kulberg bevestigen, is natuurlijk nooit 100%. Hè? En ik liet u ook een aantal van die waarden zien, waarvan een aantal toch natuurlijk laag blijven. In zijn algemeenheid krijg je na 1 vaccinatie 95% en na 2 99%, maar het is nooit 100%. Dus in alle studies zal je een zekere mate van doorbraakinfecties zien. Dan hangt het natuurlijk af van het voorkomen van bijvoorbeeld een Zuid-Afrika variant ten opzichte van een Britse variant. Hoe de kans is met welke variant er geconfronteerd wordt. En vervolgens, als het vaccinatie dan ietsje beter zou werken tegen de Britse variant, dan selecteer je als het ware voor in zekere mate voor doorbraakinfecties met de Zuid-Afrika variant. Dat is iets wat wij nog niet hebben gezien, wat we natuurlijk nauwkeurig volgen. Dat betekent dat doorbraakinfecties juist om deze reden goed in kaart worden gebracht. Maar in Nederland hebben we daar in ieder geval nog geen aanwijzingen voor. Maar het is wel een reden dat we dat soort dingen natuurlijk goed in de gaten houden. Ja, voorzitter, toch nog heel kort. Weet u wat? We hebben nog 3 sprekers. Ja, nee, u heeft gelijk. Ik laat het hierbij. En als we nou nog 1 minuut over hebben, straks dan kom ik bij u terug. Dank u wel. Dan gaan we naar de heer Van Haga van Forum voor Democratie. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, dit kabinet zet vol in op de testsamenleving. Hè. Dus de video is geloopt. Dit is de studie waarnaar gerefereerd wordt. In a study, coronavirus variant affects vaccinated people 8 times more than unvaccinated study from Tel Aviv University. In a study, Tel Aviv University found that the South African variant of the coronavirus affects vaccinated people 8 times more than those who are unvaccinated. Dus dat is waarvoor Van den Bosch en andere dokter Van den Bosch hebben gewaarschuwd. Driving viral immune escape, preventing natural herd immunity, innate immunity will be gone. And the antibody kills the type 2 macrophages. Ik weet niet wat hier nou het meeste op van toepassing is, maar ik adviseer u allemaal om naar de website van dokter Geert van den Bosch te gaan. Ik heb de links in mijn vorige uitzending bijgevoegd. En de brief aan de WHO van Geert van den Bosch gecoverd in mijn vorige uitzendingen. Dus nu kunnen we nog eventjes deze studie en die vorige studie in het Engels lezen. Ik ga het niet vertalen, ik vind Google Translate niet echt goed. Dat had veel beter kunnen zijn, denk ik. Als ze daar wat meer aan hadden gedaan. Dus dan vraag ik me af of ze expres Google Translate dom houden. Coronavirus variant affects vaccinated people 8 times more than unvaccinated. Study from Tel Aviv University April 13, 2021. In a study, Tel Aviv University found that a South African variant of the coronavirus affects vaccinated people 8 times more than those who are unvaccinated. Dit artikel is te vinden op GreatGameIndia.com. Journal on Geopolitics and International Relations. Coronavirus variant affects vaccinated people 8 times more than unvaccinated. Study from Tel Aviv University. The study shows that the South African variant of the coronavirus, B.1.351, was found 8 times more in individuals who were vaccinated than those who were unvaccinated. A top Israeli healthcare provider, Gilead Health Services, also helped in this study. We found a disproportionately higher rate of the South African variant among people vaccinated with a second dose, compared to the unvaccinated group, said Adi Stern of Tel Aviv University. This means that the South African variant is able, to some extent, to break through the vaccine's protection. Subscribe to GreatGameIndia. Enter your email address to subscribe to GGI and receive notifications of new posts by email. Email address. Subscribe. Around 400 people who have been vaccinated with BioNTech, Pfizer were observed in this study.
These people had contracted the coronavirus variant. The observation was then compared to the same number of people who were unvaccinated and infected. It is the first in the world to be based on real-world data, showing that the vaccine is less effective against the South Africa variant, compared to both the original virus and the British variant, said Professor Ren Balliser, Director of Research at GreatGameIndia. Stern said the study's findings came as a surprise. Based on patterns in the general population, we would have expected just one case of the South African variant, but we saw 8, Stern told the Times of Israel. Obviously, this result didn't make me happy. He added, even if the South African variant does break through the vaccine's protection, it has not spread widely through the population. These preliminary findings necessitates close continued attention to the dissemination of the strain in Israel, emphasizing the need for epidemiological monitoring and systematic sequencing, in order to contain further spread of the South African variant in Israel. The South African variant accounted for less than 1% of all COVID-19 cases in Israel, reported AFP, citing the study. This means that the Pfizer-BioNTech vaccine, though highly protective, probably does not provide the same level of protection against the South African, B.1.351, variant of the coronavirus, the study said. Recently, a shocking study revealed the terrifying dangers of mRNA COVID-19 vaccines inducing prion-based disease causing your brain to degenerate progressively. The mRNA vaccine-induced prions may cause neurodegenerative diseases because long-term memories are maintained by prion-like proteins. The study concluded that mRNA-based vaccine may also cause ALS, frontotemporal lobar degeneration, Alzheimer's disease and other neurological degenerative diseases in the vaccine recipients. For latest updates on the outbreak, check out our coronavirus coverage. Send in your tips and submissions by writing to us directly. Join us on WhatsApp for more intel and updates. So that means we need a database, and that's easy to create, in which we register of all COVID-19 deaths if they had a vaccine. They already have the COVID pass, that makes clear if they had the vaccine or not. So then all they need to do is couple that to the COVID-19 death database, and then they can see what percentage of these people that died from COVID-19 have received a vaccine. There's no good reason not to do that. Shocking study reveals mRNA COVID-19 vaccines may progressively degenerate your brain from prion disease. Ik kan de links aan de beschrijving van de video toevoegen. I can add links in the description of this video, and then we can read this. FDA.gov article. Potential for false positive results with antigen tests for rapid detection of SARS-CoV-2 of 3rd of November 2020. Potential for false positive results with antigen tests for rapid detection of SARS-CoV-2. Letter to clinical laboratory staff and healthcare providers. Share tweet linked in email print. The U.S. Food and Drug Administration, FDA, is alerting clinical laboratory staff and healthcare providers that false positive results can occur with antigen tests, including when users do not follow the instructions for use of antigen tests for the rapid detection of SARS-CoV-2. Generally, antigen tests are indicated for the qualitative detection of SARS-CoV-2 antigens in authorized specimen types collected from individuals who are suspected of COVID-19 by their healthcare provider within a certain number of days of symptom onset. The FDA is aware of reports of false positive results associated with antigen tests used in nursing homes and other settings and continues to monitor and evaluate these reports and other available information about device safety and performance. The FDA reminds clinical laboratory staff and healthcare providers about the risk of false positive results with all laboratory tests. Elon Musk
has warned that he tested positive and negative twice on the same day with the Rapid Antigen test from BD. It was on his Facebook or Twitter. I can check the original remark. Elon Musk says he won't take coronavirus vaccine, calls Bill Gates a quote knucklehead unquote. New York Post, September 30, 2020. If you'd nuke Mars, wouldn't its temperature stay the same because of its position in the solar system, between -60 to -125 Celsius? Isn't that way too cold for Elon Musk's plans? Here's why Trump and Elon Musk see potential in a drug called chloroquine to treat coronavirus. See NBC.com. They have thousands of chemicals, cancer-causing antiviral prescription drugs, but they are pushing malaria drugs, chloroquine, Elon Musk and Trump, AIDS drugs, Kaletra, and a refused Ebola drug, remdesivir. That's how they know. These are just some chat remarks. Tesla CEO Elon Musk confirmed Monday he's flouting county rules by reopening a Northern California plant amid concerns over safety during FoxNews.com. Okay, here I have the original, it's a Twitter account chat remark. Elon Musk at Elon Musk. Something extremely bogus is going on. Was tested for COVID 4 times today. 2 tests came back negative, 2 came back positive. Same machine, same test, same nurse. Rapid Antigen test from BD. So people can check that on his Twitter account. Laboratories should expect some false positive results to occur even when very accurate tests are used for screening large populations with a low prevalence of infection. Healthcare providers and clinical laboratory staff can help ensure accurate reporting of test results by following the authorized instructions for use of a test and key steps in the testing process as recommended by the Centers for Disease Control and Prevention, CDC, including routine follow-up testing, reflex testing, with a molecular assay when appropriate, and by considering the expected occurrence of false positive results when interpreting test results in their patient populations. Recommendations: the FDA recommends clinical laboratory staff and healthcare providers who use antigen tests for the rapid detection of SARS-CoV-2. Be aware that the conditions of authorization in the antigen emergency use authorizations specify that authorized laboratories are to follow the manufacturer's instructions for use, typically found in the package insert, when performing the test and reading test results. If you no longer have the package insert for the test you are using, you can contact the manufacturer. The authorized instructions for use for each test can also be found on the FDA's COVID-19 IVDUA webpage. For example, the package insert for tests include instructions for handling of the test cartridge, card, such as ensuring it is not stored open prior to use. If the test components are not stored properly, this can affect the performance of the test. The package insert for tests also includes instructions about reading the test results, including the appropriate time to read the results. Reading the test before or after the specified time could result in false positive or false negative results. Be aware that processing multiple specimens in batch mode may make it more challenging to ensure the correct incubation time for each specimen.
Refer to the package insert and ensure proper timing for each specimen when processing the specimen in the test device and reading the results. Be careful to minimize the risks of cross-contamination when testing patient specimens, which can cause false positive results. Insufficient cleaning of the workspace, insufficient disinfection of the instrument, or inappropriate use of protective equipment, for example, failing to change gloves between patients, can increase the risk of cross-contamination between specimens with subsequent false positive results. Consider the CDC guidance for changing gloves and cleaning work area between specimen handling and processing. Consider the CDC's recommendations when using antigen testing in nursing homes and other settings. For positive results, especially in low-incidence counties, consider performing confirmatory RT-PCR test within 48 hours. Remember that positive predictive value, PPV, varies with disease prevalence when interpreting results from diagnostic tests. PPV is the percent of positive test results that are true positives. As disease prevalence decreases, the percent of test results that are false positives increase. For example, a test with 98% specificity would have a PPV of just over 80% in a population with 10% prevalence, meaning 20 out of 100 positive results would be false positives. The same test would only have a PPV of approximately 30% in a population with 1% prevalence, meaning 70 out of 100 positive results would be false positives. This means that, in a population with 1% prevalence, only 30% of individuals with positive test results actually have the disease. At 0.1% prevalence, the PPV would only be 4%, meaning that 96 out of 100 positive results would be false positives. Healthcare providers should take the local prevalence into consideration when interpreting diagnostic test results. Consider positive results in combination with clinical observations, patient history, and epidemiological information. Be aware that the conditions of authorization in the antigen laws specify that authorized laboratories are to collect information on the performance of antigen tests and report any suspected occurrence of false positive or false negative results and significant deviations from the established performance characteristics of which they become aware to both the FDA and the test manufacturer. Background: the FDA issued the first emergency use authorization, UA, for a COVID-19 antigen test in May 2020. These diagnostic tests quickly detect fragments of proteins found on or within the virus by testing samples collected from the nasal cavity using swabs. A list of the FDA-authorized antigen tests are available on the FDA's In Vitro Diagnostics UA page. Antigen tests are an important tool in the overall response against COVID-19 and benefit public health. One of the main advantages of an antigen test is the speed of the test, which can provide results in minutes. The availability of these types of tests may provide the ability to test millions of Americans rapidly. In general, antigen tests are not as sensitive as molecular tests. Due to the potential for decreased sensitivity compared to molecular assays, negative results from an antigen test may need to be confirmed with a molecular test prior to making treatment decisions. Negative results from an antigen test should be considered in the context of clinical observations, patient history and epidemiological information. Like molecular tests, antigen tests are typically highly specific for the SARS-CoV-2 virus. However, all diagnostic tests may be subject to false positive results, especially in low prevalence settings. Healthcare providers should always carefully consider diagnostic test results in the context of all available clinical, diagnostic and epidemiological information. Test interference from patient-specific factors, such as the presence of human antibodies, for example, rheumatoid factor, or other nonspecific antibodies, or highly viscous specimens could also lead to false positive results. FDA actions: the FDA continues to work with other agencies, such as the Centers for Disease Control and Prevention, CDC, and the Centers for Medicare and Medicaid Services, CMS, to safeguard COVID test use in nursing homes and other settings. The FDA is also working with test manufacturers to ensure that their instructions for use are as clear as possible to minimize the occurrence of false results. The FDA will continue to keep clinical laboratory staff, healthcare providers, manufacturers,
and the public informed of new or additional information. Additional resources: see disease considerations for use of SARS-CoV-2 antigen testing in nursing homes, FAQs on testing for SARS-CoV-2 in vitro diagnostics, UAS reporting problems to the FDA. The FDA encourages stakeholders to report any adverse events or suspected adverse events experienced with antigen tests for rapid detection of SARS-CoV-2. Voluntary reports can be submitted through MedWatch, the FDA Safety Information and Adverse Event Reporting Program. Generally, as specified in a test SUA, device manufacturers must comply with applicable medical device reporting (MDR) regulations. Healthcare personnel and clinical laboratory staff employed by facilities that are performing COVID-19 testing should follow the reporting requirements for authorized laboratories as specified in the test SUA. Prompt reporting of adverse events can help the FDA identify and better understand the risks associated with medical devices. Oké, en dan heb ik nog een belangrijk artikeltje op nature.com. Nature Microbiology. Antibody-dependent enhancement and SARS-CoV-2 vaccines and therapies. And in the conclusion, we can read the following. Steps to reduce the risk of AIDS antibody-dependent enhancement from immunotherapies include the induction or delivery of high doses of potent neutralizing antibodies, rather than lower concentrations of non-neutralizing antibodies that would be more likely to cause AIDS. Oké. Dus dat was het weer wat betreft deze uitzending. Kijk nog even of er nog wat chatboodschappen zijn. Hi, Coinage. Als je nog interessante links hebt, dan hoor ik het graag. Maar ik denk toch dat dit schokkende informatie is voor veel mensen. En kappen met kapjes, nokken met avondklokken en stoppen met de dodelijke coronavirusmaatregelen. Eerst eens kijken hoeveel doden er zullen zijn als gevolg van de maatregelen en dat dan vergelijken met het aantal doden veroorzaakt door het virus. 3 miljoen wereldwijd ongeveer. Op worldometers.info kunt u dat zien. Dus er gaan veel meer mensen dood aan kanker bijvoorbeeld dan aan COVID-19. Dus ook dingen in het juiste perspectief plaatsen. En natuurlijk moeten dan de kankerpatiënten voorrang krijgen bij behandeling. Ook omdat er nog... Ja, zij noemen hun behandeling of beleid coronavirusmaatregelen effectief. En ik zou zeggen, die maatregelen zijn niet effectief totdat coronavirus verdwenen is, verslagen is. Dus als er steeds meer gevallen en meer doden bij komen, dan noem ik dat niet effectief. Oké, daar wil ik het bij laten voor deze uitzending. Dus, kusje voor single dames die het leuk zouden vinden. Bedankt voor het kijken. En vrede zijn met u allen. En vooral liken, subscriben en belangrijke video's verspreiden. Dus meer belangrijkere video's zijn te vinden op mijn kanaal Perfect Society. Dus laat andere mensen ook weten van mijn kanaal. Heb je die gekke gozer gezien, et cetera. Het is misschien een manier om de waarheid te versterken en te verspreiden. Peace out.